Jasper is dat is eigenlijk heel gek dat ik dan begin, hè? Maar ik doe het toch, want dat is wat we gewend zijn. Of wil jij? Nee, doe jij de opening. Oké, Jasper, oh, dat ben ik, was op trip in Berlijn om de nieuwe Like a Dragon Isshin game te spelen. En nu geef ik het weer over aan Jelle. Ja, de tripverslag en de uitgebreide bespreking daarover, die kan je zien op Premium. Maar laten wij het nu even hebben over de game. Ja. Like a Dragon Isshin. Like a Dragon Isshin, voor de mensen die de game niet kennen, het is een game die al uit is gekomen in Japan in 2014 op de PS3 en PS4. Het is eigenlijk een samurai uitstapje van de Yakuza-serie, die nu dus als Like a Dragon door het leven gaat. Ja, de game speelt zich af in de, volgens ons, Edo-periode. Edo, ja, dat is de enige naam die we periode die bekennen. Als er een Japanofiel in de comments zit, het speelt zich af rond 1800, ik weet niet welke periode dat is. Ja, de characters van de Yakuza-serie, die je misschien wel kent, de Kiryu, Kazuma, Kuze, Majima, al die poppetjes, de gezichten, die worden nu weer gebruikt, de acteurs worden nu weer gebruikt om eigenlijk een verhaal te vertellen wat, voor zover ik weet, op waarheid gebaseerd is. In de 18e... Folktales. Ja, een verhaal over een samurai die zijn vermoorde sensei wil wreken. En dat doe je door te zoeken naar een dader die een bepaalde vechtstijl hanteert. Die heet de Tenen Rishin. Dat is een soort van hele specifieke manier van je zwaard vasthouden. En ja, ik mocht 2 uur met de game aan de slag. En ja, ik ben door een dorpje heen gerend en naar een bordeel geweest. Ik heb honden geaaid, ik heb kippen zien racen, ik heb heel veel gegeten, sake gedronken. Karaoke. Ik heb shogi gespeeld, het is Japans schaak. Ontzettend moeilijk. Ja. Maar ik heb het wel gedaan. En bekend. Meedoen is belangrijker dan winnen, zeker bij shogi. Ja. En ja, ik heb een redelijke indruk kunnen krijgen van de game. Ja, kijk, hier zien we, nou ja, Kiryu dus niet, maar dat is zo vreemd. Hè? Dit universum is inmiddels, en dit is natuurlijk een van de grootste series in Japan. Mm-hmm. Een grote, hele grote serie. En tegenwoordig ook in de rest van de wereld. En dat vind ik heel vet. Want we zijn bij GameKicks al sinds, volgens mij, dus deel 3 advocaat van voor deze serie. Mm-hmm. Ik ben mijn punt kwijt, dat is heel lijp. Maar het ging in ieder geval over de acteurs en het universum. Ja. Dat zo'n stapel household name is geworden, dat de character models uit bijvoorbeeld gewoon de serie Kiryu en wat dan ook nu dezelfde look hebben, maar echt andere characters spelen. En dat gebeurde volgens mij in Dead Souls. Zo heet volgens mij zo'n vreemd uitstapje met zombies. Was dat volgens mij ook het geval? Ja, ik denk dat het gewoon een formule is die zeker in Japan heel goed werkt. En ik denk dat in het Westen nu ook wel... ja, misschien, dat zat ik me af te vragen. Ik heb ook nog even gesproken met Sakamoto-san. Dat is de chief producer van Ryo Gagatoku Studios. En ik vroeg aan hem van waarom nu, zeg maar, waarom na 9 jaar deze game naar het Westen brengen? Heeft dat dan te maken met Ghost of Tsushima? Of dat dan succes is? En, alvast een beetje hoor. Ja, en ja, het antwoord was iets in de vein of we zijn er gewoon klaar voor nu om dat te doen. We denken dat de tijd nu rijp is. Beetje nou, ik denk dat de serie heeft nu, ik snap dit eigenlijk helemaal, want de serie is gewoon, alles staat nu op Game Pass. Mm-hmm. De serie heeft daardoor heel veel tractie, denk ik, in het Westen. Ja. En zoals jij volgens mij eerder aangaf, is dat deze serie of deze game is heel erg een fan-favorite van de Japanse fans. Ja, de Japanse fans. Ja, deze game is destijds, toen die uitkwam op de PS3 en PS4, is die heel goed ontvangen. En ik heb altijd een fascinatie gehad met eigenlijk Sega's, laten we zeggen open wereld Japanse games. Shenmue 1 en 2 zijn nog steeds mijn all-time favorite games. Dus ik juich het alleen maar toe als dit soort spellen... gepoord worden naar ja, een soort van gepoord. Ja, nee, dat sowieso. Ja. Wat trouwens wel even nog wat ik leuk vond om te zeggen, die Sakamoto-san, ik had hem nog gevraagd van zitten er nog mensen van het originele Shenmue-team bij Ryo Gagatoku Studios? En hij moest vet lachen. Hij zei, ja, zeker. Oh, ja, dat zijn fans. Die, lijp. Ja, dus dit is voor mij een soort van de second best. Grappig ook. Ik kan me voorstellen dat hij die vraag niet vaak krijgt ook. Want veel gaat het over de game. En nu ik wist namelijk niet eens dat er mensen dat zouden misschien gedaan, dat je dat die overstap hebben gemaakt. Of, het was natuurlijk allebei van Sega, alleen Shenmue was destijds, daar heeft Sega zich eigenlijk echt in verkeken, dat de westerse markt zat te wachten op een Japanse RPG. Ja. Dat die game heeft... Wat vond je van de laatste? Of nou, was dat een remake dan zelfs? Niet zo goed, toch? Had niet gehoeven. Nee, precies. Dan destijds was niet... Ja, net als sommige BN'ers die nog proberen met allerlei chirurgische ingrepen hun jeugd te behouden, was die serie misschien ook beter toe aan Retirement Home. Maar je kan beter met een iPhone over jezelf heen laten pissen.
Bijvoorbeeld. Beter. Ja. Maar goed, ik heb dus in ieder geval... ja, want je ziet hier ook wat mooie zwaardgevechten. Ja, heb... laten we het even over de game hebben. Over de gameplay ook vooral. Nou, toch nog even over die iPhone. Nee. De gameplay is zoals je gewend bent van de serie, eigenlijk van de Yakuza-serie. Je hebt verschillende vechtstijlen. In dit geval heb je bare knuckles. Je hebt pistool, die noem ik de lafaard-optie. Je hebt pistool en zwaard, dat is semi-lafaard. En je hebt gewoon de katana, wat gewoon de bikkel-optie is. Al zou ik vind die zwaard shit, of ik vind die gun shit tof. Ik vind het gun kata's, daar ben ik altijd fan van. En dat zie ik hier gebeuren. Dus. Ja, het is vet. Het is vet, zeker weten. Alleen, ik vond de balans nog wat lastig soms. In de fights die moeilijk waren met het zwaard, ging ik gewoon heel snel naar de gun toe. En die de lafaard-optie, dat vijand heb je zelf al gedaan. Ja, er zijn wel enemies die ook schieten. Ja. Maar daar heb ik niet heel veel last van gehad, zeg maar. Die pak je gewoon als eerste eruit. Dat is net als in Ghost, zeg maar. Ja. Ghost of Tsushima heb je die pijl en boog poppetjes. Boos! Ja. Die moet je gewoon als eerste hebben, anders wordt het irritant. Dus daar vond ik weinig verrassing in. Wat ik wel, moet ik zeggen, wat ik jammer vind, en daar kan deze game niet zoveel aan doen. Ik ben dus nu weer opnieuw begonnen met The Witcher 3. De next-gen update, zeg maar. Ja. En daar heb je dus dat echt ledematen eraf vliegen als je hakt. Jo. En ik vind dat zo vet. Ja, dat is heel cool. En dat ja. heb je bij deze game niet. En het voelt toch een beetje raar dat je met een zwaard wat... Nou ja, in principe, die katana's werden vroeger ook echt getest op door hoeveel mannen ze heen konden slicen. Wist je dat? Op slaafjes? Nee, de veroordeelde gevangenen die al dood waren. Oh. Die hingen ze dan op en dan gingen ze gewoon Fruit Ninja spelen met lijken. Ja. Ja, en dan kwam er een inscriptie op. Er stond gewoon, deze katana gaat gewoon door 2,5 gasten heen. Ja, precies. Five body sword. Five body katana. Ja, dat heb je dus echt gehad in die tijd. En dat voelt een beetje raar, want... Ja, ik... Ja. Wat voelt raar? Nou, dat je dan op allemaal lui aan het inhakken bent en dan... Ja, Oh, en dat is niet... ja, maar ja, nee, maar dat is dus de quirkiness, de niet volledig realistische kant van deze serie. Ja, ja, en dat... Ja, het doet niet zo heel veel af aan of de game leuk is, want ik heb 2 uur gespeeld en ik vond het heel leuk vooral. Ja. Het is niet Ghost of Tsushima qua gameplay. Het is een beetje, ja, wat dat betreft verouderd qua... Het is niet veel veranderd sinds Yakuza 1, zeg Klopt. Maar, de type gameplay. Maar ja. De cutscenes ertussen en het verhaal zijn gewoon super vet. Gewoon. Ja, en dat is dus de hele serieuze kant. De cutscenes van de Like a Dragon serie zijn gewoon super serieus. En vaak heel goed, ja. Het werkt ook heel goed dat ze de characters gebruiken die je al kent uit de Yakuza serie. Want die zijn daar ook heel goed. Die Kuze, Majima's en... Ja, en ze spiegelen dat naar hoe die characters in de main serie zijn. Ja, hoe deze characters in dit andere fictieve zeker. En zitten. Dat maakt het wel dat het heel vertrouwd voelde. Eigenlijk vanaf het begin had ik al zoiets van, hé, daar heb je die guy. Oh ja, dan weet je ook weet een beetje wat voor soort guy dat gaat zijn. Ja. Ja, en dat maakt het heel leuk. Wat ik wel lastig vond nog, en dat is ook een, dat is eigenlijk ook een seriewijde klacht, niet alleen deze game, is het gebrek aan lock-on. Target lock-on. Dat vond ik vooral bij de gun op lange afstanden soms een beetje raar. Ja, fair. Want soms dan sta je gewoon ergens heen te schieten. En dan, ik weet niet hoeveel shopkeepers ik heb neergemaaid met stray bullets. Maar dus... Ik vind dit er vet uitzien hoor. Je hebt ook trooper cards in deze game. Dat zijn dus een soort speciale aanvallen. Ja, dat is één grote poppenkast. Dan kan je bijvoorbeeld vijanden laten dansen als je zo'n trooper card gebruikt. Dan raakt iedereen bezeten en dan staan ze een soort dansje te doen. Nou ja, kijk, daar gaan ze. Essence. Kamehameha. Oh ja, hier, kijk, dit zijn allemaal verschillende opties. Ja, je kan bijvoorbeeld de tijd vertragen. En dit is mijn favoriet natuurlijk. Essence of Healing Jubilee. Kijk eens even, daar gaan ze. Hartstikke mooi. Ja, dit is ook wat het heel erg Yakuza maakt. Ja, en deze cards, er zit ook weer een soort sub-game in. Hier, Essence of the Dancing Dog. Hier kan je een Shiba Inu laten dansen. Ja, dat is... Je kent de serie. Er zit gewoon veel weirde absurdistische shit in. En daar ga ik gewoon heel lekker op. Ja, nou vooral de combo. De rare combo daartussen. En als dan inderdaad dus het vet verhaal, serieus. Rare, weirde shit. En als dan de gameplay fun is. Dan heb je wat mij betreft inderdaad een vette Yakuza game. Misschien inderdaad hier en daar in spelconcept verouderd. Mm-hmm. Maar ook wel... En daar hamer ik namelijk op sommige gameseries, hamer ik daar juist op. Ja, maar dit voelt niet meer up-to-date. Het voelt niet meer modern. Mm-hmm. Maar vind ik, hier heb ik toevallig inderdaad gewoon een nostalgische gevoelens gewoon bij. En dan kan ik dat wel door de vingers zien of zo. Ja, en ik denk eigenlijk dat, om een beetje naar een conclusie toe te werken. Mensen die de Yakuza-serie vet vonden, die gaan zich hier... die kan je blind kopen, deze game. Het voelt goed, het speelt goed. Het verhaal vond ik heel vet. Ik ga er niet van uit dat er nog nare verrassingen in de game zitten die mij teleur gaan stellen. Er zaten geen rare bugs in of wat dan ook. Het was natuurlijk preview event. Dat kan altijd voorkomen dan. Maar het voelde gewoon smooth en af.
Ja, ja. De game is natuurlijk ook al een tijd gemaakt. Dus, nee, ja. En ik mocht het dorp verkennen en ik vond het gewoon heel leuk, weet je. En ja, gewoon alle bullshit die je kan doen. Vissen en illegale kippenraces. En ja, op de duur was ik in een badhuis en toen was ineens mijn ondergoed gejat door een of andere guy. Dus klopt. Toen rende ik in mijn blote reet en dan zie je allemaal van die dialoog. Nice ass, zegt dan iemand die in de straat staat. En zo, het is gewoon totaal Japanse cultuurbom. Ja. Ja, ik ga deze game blind kopen. Ik vind het nu al zo vet, maar misschien dat er wel iets in zit met die guns wat mij dan tegen gaat staan. Ja, nou ja, dat gaan we zien. Volgens mij eind februari kunnen we mee aan de slag met z'n allen. 23e dacht ik, maar dan kunnen we ermee aan de slag. Maar voor het definitieve oordeel zal ik toch nog even, Ja, nou ja, dan krijgen we hem, dan gaan we hem spelen en dan hoor je van ons wat we er echt van vinden. Maar vooralsnog heb je denk ik jezelf, maar ook ons best wel enthousiast gemaakt.